Ik heb alweer een nieuw liedje geschreven. Ik ben met het tweede liedje bezig. Het eerste nieuwe liedje is ook alweer voor een deel opgenomen. Dus ik ga gewoon lekker verder. Ik hoef niet te vragen hoe dat proces gaat, want dat is gewoon geleidelijk weg met z'n tweeën. Ja, dat is, het is wel echt gewoon werk hoor. Het is aan tafel zitten en schrappen en schrijven en elkaar inspireren. Dus gewoon, je moet daar tijd voor vrijmaken. Het is niet zo dat opeens je een ingeving krijgt en van nu schrijf ik wat op. Dat gebeurt ook wel hoor. Maar over het algemeen is het gewoon gaan zitten en kijken wat er boven komt. Het is niet met z'n tweeën aan tafel zitten met een lekker glas wijn en in een leuke sfeer en lekkere setting. Het is echt wel werken. Ja, het is echt wel werk. Want als je alcohol gaat drinken en je leest het de volgende dag terug, dan denk je nee, is toch eigenlijk niet zo goed. Dus eigenlijk moet je het zo nuchter mogelijk doen. En dat, terwijl we toch altijd in je clips, in de laatste clips zien, dat ja, die Erik Meesie, dat lijkt wel een levensgenieter. Ja, dat probeer ik ook een beetje over te brengen. En inderdaad komen er veel drankjes voorbij de laatste tijd. Maar dat is toeval. Volgens mij zit in de rest van het nummer zelfs geen bier. Ben jij een levensgenieter, Erik? Ja, probeer ik wel te zijn. Ja, waar uitzicht het dan in? Hè? Nou, mensen zeggen ook wel eens dat ik lui ben. Of dat ik... ik probeer in ieder geval zeker van het mooie weer te genieten. Want ik ben wel iemand die niet goed tegen kou kan. Dus zodra de zon in het voorjaar gaat schijnen, dan zit ik op een terrasje. En zodra die winter in Nederland zijn intrede doet, dan is het vliegtuig pakken naar het buitenland? Nee, meestal niet. Dan sla ik me er wel doorheen. En de winters worden gelukkig wel steeds minder streng. Dus wat dat betreft heb ik geluk.